Ik zit moet sliepen, joh. Nee, toch een oors? Hoe zit al maar die biologische klok? Nou, daar is dus deze klok mooi mijn naam. Maar daar is ik een klok echt in die lief zitten. En die klok in die lief, die vertelt hij dus eigenlijk hoe laat het is, of het al jongs is, dat sliepen must, of dat het juist mjaas is, dat het wekken wust, of wanneer het honger krijgt. Dus al die dingen komen uit die lief zelf. Maar hoe weten wij dat dan? Hoe weet je lichaam dat dan? Dat weet hij door een aantal dingen jou tot het ritme aan. En dat kan bijvoorbeeld eten wezen, dat kan lucht wezen, dat kan beweging wezen. Dat zijn de dingen die eigenlijk die klok goed zetten. Dus waar een klok achterin het batterij is, hebben wij dat in ons eigen holle dat we hem bij goed kunnen zetten. En wat had Jocht dan te krijgen met je biologische klok? Lucht komt via je eigen binnen. En dan gaat het via zenuwcellen, gaat het naar je hersenen toe, en daar zit dus dat klokje. Dus lucht, hoe meer of hoe minder lucht, jongens of mjaas, zei dus hoe let het eigenlijk is. Oordijs hebben dan vooral, mijn lampen hebben geel-lucht. Dus dat is eigenlijk, nou ja, wat we de hele tijd rostjoegen. Maar die lucht is met name blauwlucht. Dus dat is die kleur meer. En blauwlucht kunnen dus ik foppen. Als wij jongens nog de volle blauwe lucht krijgen, dan denken wij dus dat het dan nog die is. Nou is het vervelende is dat eigenlijk in al uw beeldschermen, de telefoontjes van tegenwoordig, De tablet. ja, de schermen, de tablets my op bed en dergelijke, die jouwen dus eigenlijk het verkeerde signaal houden. Die zitten dus eigenlijk in uw eigen en daarmee in uw klokje dat het eigenlijk nog die is. Blauw wekken. Ja, precies. En dat maakt het dus dat mensen heel moeilijk in slaap vallen als ze nog te lang met het telefoontje of met de tablet. En eten had dus ik wat te krijgen met je biologische klok. Eten helpt die om aan te gaan. Dus als de mjaas wekken wist, is het van belang dat ze snel mogelijk een goed ontbijt neemt. Want dan denkt die lichaam, hé, ik krijg voeding, ik moet verbranden. En dan is het eigenlijk als het ware onstien. Dus het is ook van belang dat de jongens net te let niet eten. Als het heel let is, denkt het lichaam, ik heb nog steeds energie oor. Om dan in slaap te kunnen vallen is best wel lastig. En maakt het ook dan uit was het is? Nou, dat helpt zeker. Er zijn een aantal dingen die gewoon helpen om slipperig te worden. Dus bijvoorbeeld een kini helpt heel wat. De banaan die veel vast is, daar hebben we slipperig van. Andere dingen die zwagen er wel van, dat is meer ongesteerd. Bijvoorbeeld kroet eten of pittig eten. Dat is natuurlijk wat heftiger om te verbranden. Daar krijg je het vaak een beetje warm van als dat is. En als het warmer is, dan denkt het lichaam weer van, ik ken nog van alles. Om sliepen te kennen is het eigenlijk een beetje koud nodig, dat is een beetje koud bewust. Dan denkt het lichaam weer, ik kan wat rustiger worden. Is het toch warm tegen Lenny? Ja. Ja, bewegen, dat maakt de temperatuur natuurlijk omhoog gaan. Als mensen gaan sporten, krijgen we het warm. En hoe dat is dat heel noffelijk, want dan is het fijn en dan word je er fit van en energie krijg je ervan. Maar als jongens nog te let gaan sporten, dan krijg je het natuurlijk te warm. En ze hebben geleerd dat is met warme temperatuur net goed sliepen is. Dus het is net verstandig om vlak bij het sliepen nog te gaan sporten. Het is het beste een beetje sporten, maar dan moet je nog wat tijd genoeg hebben om maar een beetje oud te gooien. De biologische klok is een interne klok. Die zit een beetje in die holle en die houdt aan wanneer het sliepen was, wanneer het wekken weer was, eten was. En drie dingen die er invloed op hebben binnen lucht, eten en beweging. Vond je mijn vlog nou leuk? Druk dan even op het tomke en abonneer op het kanaal. Dan kist er nog meer zien.